provinciale dienst van de waterlopen coördineert voor alle gemeenten in Limburg de bestrijding van de bruine rat. Hier in Beringen is de rattenvanger bezig om zijn vallen te controleren. En verlassen, dat is voor vandaag de eerste rat. In Limburg worden de ratten vooral met gif bestreden. We zien hier een blok rattengif staan. En die gifblokken worden altijd afgeschermd. Dat is wel heel belangrijk, dat die gifblokken niet zomaar in de natuur worden gelegd, zodat er honden of vogels en dergelijke daarvan kunnen eten. En het is de provincie die voor de gemeenten die gifbuizen, gifdozen en het rattengif aankoopt. Daarnaast hebben we ook nog rattenklemmen die de gemeenten kunnen gebruiken. Rattenklemmen zijn minder efficiënt als het gaat over grote rattenhaarden, maar in bepaalde gevallen is dat wel bijvoorbeeld bij particulieren meer aangewezen om misschien minder met gif, maar eerder met een klem te vangen. Ja, ik gebruik hondenbrokjes, kaas, chocolade hebben ze graag. Maar voor te transporteren is in mijn geval hondenbrokjes het gemakkelijkste. Onze grootste vriend, dat is de beverrat. De beverrat is zo goed als uitgeroeid in Limburg, komt enkel nog voor aan de Maaskant. Onze volgende vriend is de muskusrat. De muskusrat is een rat waar de gemeentelijke rattenvangers het meeste werk aan hebben gehad de laatste jaren. Onze kleinste rat voor vandaag, dat is de zwarte rat. De zwarte rat komt heel weinig voor aan waterlopen, quasi niet. Maar is vooral terug te vinden in landbouwbedrijven. Maar onze belangrijkste vriend van vandaag, dat is de bruine rat. En de bruine rat is een cultuurvolger. Dat wil zeggen dat hij niet enkel aan waterlopen kan voorkomen. Nee, de bruine rat kan bij iedereen voorkomen. Deze locatie kan ik wel even mijn botten aandoen, want dat terrein is al heel wat smeriger. Dus, Het provinciebestuur voorziet de gemeentelijke rattenvangers van aangepaste veiligheidskledij, zoals handschoenen en lietslaarzen. Daarnaast worden de rattenhaarden in onze provincie door de provincie zelf in kaart gebracht. Wat wij voor de gemeenten in kaart brengen zijn de locaties van de gifposten. Dus elke rattenvanger heeft in zijn gemeente heel wat gifdozen staan of gifbuizen staan aan waterlopen of bij particulieren. En het is zo dat wij voor elke gemeente dat met GPS in kaart hebben gebracht. En dat wij dus voor elke gemeente dergelijke kaarten maken. En zo heeft iedereen ook een heel goed zicht op waar dat nu juist al die gifdozen staan in de gemeente. Ik heb hier de kaart van Beringen, we hebben hier die risicozones afgebakend. Dus de zaken van natuurgebieden, hè. Die zijn niet bebouwd en daarmee zijn die ook natuurlijk niet ingekleurd. We zijn sinds dit jaar gestopt met de verdeling van het vergif particulier en het is dus aan mij en aan de rattenvanger van ter plaatse te gaan kijken hoe erg eigenlijk de situatie is. De provincie Limburg coördineert de bestrijding van de bruine rat via regionale comité's en voorziet ook opleidingen voor de gemeentelijke rattenvangers. Om de gemeentelijke rattenvangers zo goed mogelijk op te leiden, organiseert de provincie jaarlijks een opleidingsdag. En dat thema varieert elk jaar. Het ene jaar kan dat zijn iets heel specifiek rond het soort gif dat moet gebruikt worden. Een ander jaar gaat het meer over de levenswijze van de bruine rat. Een ander jaar gaat het over kaartlezen. Dus de rattenvangers worden op verschillende manieren bijgeschoold om een taak zo goed mogelijk uit te voeren. We hebben voor de gemeenten een brochure gemaakt die de gemeenten kunnen gebruiken om de inwoners te informeren. In die brochure staan heel wat preventieve tips die de mensen kunnen nemen om te voorkomen dat er bruine ratten komen in bijvoorbeeld hun kippenhok. De brochure met preventietips is te verkrijgen via uw gemeentebestuur. En ik zie dat wij de tweede hebben voor vandaag. Door die samenwerking met en door de ondersteuning van de gemeentes onderneemt het provinciebestuur acties om het leven van de Limburgers te verbeteren.